Max Gullix, vandaag hier in Gonsen, opnieuw tweede. Hoe kijk je terug op jouw wedstrijd? Ja, het was enorm zwaar en ik heb gisteren ook al cross gehad. Dus in het begin moest ik wel echt even in mijn ritme komen. En ja, op een gegeven moment stapt Johan af en ik had nog een gaatje op Jappe. Maar na twee rondes kwam ik goed in mijn ritme en kon zo het gat dichtrijden. En ja, kon dan ook vrij snel een gat slaan en ja, dat heb ik mooi volgehouden. Nu denk je misschien als je vanaf de start in je ritme komt, dat je misschien wel even in het wiel van Eli zou kunnen blijven? Ja, Eli is op zulke omloop heel sterk. Hij is heel technisch en explosief en zo. Maar als het parcoursen zijn, net als in Gieten en zo, zijn we al wel meer gelijk aan elkaar. Maar dan blijft hij toch een stuk beter. Vond je hier vandaag een rondse parcours dat jou wel ligt? Ja, het ligt me op zich wel, maar ja, ik hou meer van het zand en zo. Nu, gisteren ben je ook tweede geëindigd in Sertogenbosch. Maar ik heb gelezen dat je daar een foutje maakte in de laatste hectometers. Leg dat eens uit. Ja, ik had met Danny de Bie afgesproken dat ik zou proberen te winnen met zo min mogelijk krachten. En het met zo min mogelijk krachten te verspillen is gelukt. Alleen ik heb niet gewonnen, want ja, op het laatste viaduct voor het indraaien van het veld moest je als eerste zitten. En ik wou eigenlijk net een demarrage plegen. En op dat moment kwam Pascal van achter en kon het gat net niet meer dichten om nog voor te steken om als eerste daardoor te draaien. Nu, je hebt dit seizoen al wel een aardig lijstje opgebouwd met ereplaatsen. Ja, klopt. Ja, ik hoop gewoon zo vaak mogelijk op het podium te eindigen en hopelijk ook nog wel een aantal overwinningen mee te pakken dit seizoen. Ja, want ik denk wel dat die overwinning in de lucht hangt. Als je ziet, tweede hier vandaag, gisteren tweede in Sertogenbosch, nog een Gieten op het podium. Ja, ik hoop het wel. We zullen het wel zien. En welke wedstrijd zou je dan nog het liefst van al winnen? Ja, maakt me niet zoveel uit.